Usabi dat a regering met een tranga voor rokotapa grondrechten vraagstuk. Usabi dat asan voor grondrechten vraagstuk e plek een tijdje ba in de samenleving. En de ministeria sa e draai a pistori dat in de ministeria voor regionale ontwikkeling. En na edeman zij draai drapen na a minister Edgar Dikan en een mana ondervoorzitter van een politieke partij BEP. En BEP bevindt van Oedu voor nodig er uit voor gewoon openbare vergadering voor leg over de monofini voor een wet die. Omdat we zeggen dat je omens maar op de eigen interpretatie aan een wet die en de man BEP bevindt verantwoordelijk ja of nodig voor nodig er uit voor tak aan wet die. En is de net die de straat over de aanwezig naar BEP centrum na ondervoorzitter met name bij Jing inzienswijze met betrekking tot een heergrondenrechten vraagstuk ja, in Suriname. Kogo tek napis disi. Famin bribi so full lantikorukba. Juno zekerheid en dat naar de inheemse naar de tribale actie. Juno zekerheid alleen voor kawaka als passie voor bomita grondrechten. Die awet neemt aan in Nationale Assemblée. De semman die tek boto, tek opalani, tek alla soort sansa de moment teki. Fugo tijgi afvallig naar binnenland. Tak u de bezig naar grondrechten, naar korwe den taki, wogi de 5 kilometer. Nende pus asan dat we tede mango entilei, you know go entilei no mayepi. Nende mango lei, baka wayari, de semsma, aiko opo. En deze refiko actie tak jere, u konde ka wet af no. Pede kiste so fara dat die bepaalde de organisatie schriftbriefjes refiki president takanom konde ka wet af. En no de bezig baka gi asani sa we kom op gi a volk voor de torpedering. Want de no be man nanga ala soort minister nga VP nga soort pay next de no be man do no wie en meka moeite en alles maar de eens dat nooit eerder unobede zo dichtbij. Tideu abu een concept sanka waka en me stel aladens makorus a voorzitter voor een management team takenkba. En daarom meke uno poti bijlage de bijlage samus hoorna wet per de grenzen stellen vast. Omdat zolang overeenstemming bereikt tussen twee groepen Aneko in een wet, na tede de 100% eens, dan pas Aiko in een wet. Maar, a heer grens voor a binnenland, dat wel egodoro. Maar de mij verteri ook toe, dat je ondanks dat we die wet in, want dit no sani, dat no sani, niets is minder waard. Er zijn afspraken die lopen, dat die, desma, we faciliteren de baka, lekva voorzitter taki. Een management team o faciliteert de baka, uno ontbente ete, voor do auro kogomoro fara, make this mas do, tak nanga makandra. Want ano drape wang overlappende. Ook tussen de Quinty en de inheemse voor TBT, als ik moet Wayambo, wang ook toe dem takete. Je begrijpt? Alla de ruimte dat tang inasani. Fukan do apisuroko. Maar te wans man wani da ikonanga valse voorwendsels e pusu na ondro. En unu eteka ting, unu eteka ruimte en leg asan uit precies lek fasande. Mi want tegen unu beppers taki una vrede. Uka hoort tranga in sawedu. Mina buskondrep ching, maar tidena demi abu wan verantwoord of minister. Maar mi sap otemes dota pastor of minister en mi sap otemes dota pastor fu buskodrep ching. Dat na verantwoord sami abi. A verantwoord sami abi lek minister nagi herma masranang. En u luku same taigo tide taki asan sa ubigija we charengo moro faras revisa o los omentra probleem op ina kondre disi. Behalve grondrechten vraagstuk. Au los om een probleem. Hoe jerek bataki bepaalde plantages in para. Taki de ook met contact met een management team. Voor je de ook te los de problemen op. Dat na bep. Voor luku fa bestaande maatschappelijke problemen. Voor los de op. Me betekent ook bataki te een probleem los op.
naar een pisontwikkeling uitjakom. Want hij puru wafukafi. Dan na ontwikkeling. Unu mus luku fa we om naar buskondre en zou niet doen in buskondre. Natuurlijk vind je juist de balans in bepaalde samsa bedrijven luka juist de balans. Ja, maar we horen ook Godoro naar overtuiging, naar ook toe eerlijkheid, a kring voor kanchar apis messi ook toe en volbrengen tot een goed einde. De straat. De straat.